De single is in het begin van de zomer gelanceerd, The Holiday. Met een vrolijke clip en een camper op pad. En dan denk ik van nou, die mannen die gaan deze zomer kamperen. Ja, dat was ook wel de bedoeling. Maar Holiday liep hartstikke lekker. En we zijn natuurlijk druk met de album aan het opnemen. En we hebben een hekel aan kamperen. We hebben 1 keer 1000 kilometer met zo'n caravan achter de auto naar Frankrijk geslingerd. Met 60 de berg op, omdat de auto het half niet meer deed. Dus dat is gewoon een ellende. En ik heb in een tent geslapen. Het was verschrikkelijk, er zaten vliegen in. Ik wil niet naar een camping. Ik zou je vertellen, we waren toen op die camping. Heb ik nog gevraagd van, hey, vind je dit nou leuk? Ja, ik vond het helemaal geweldig. En nu, jaren later, hoor ik dit. Maar die camper, die was ja, super deluxe. Dus De camper was top, voor de clip. precies. Maar misschien gaan we nog wel een paar dagen zo even lekker gezellig. We hebben het best wel hartstikke druk. We zijn druk geweest met een hoop dingen. Lekker optreden, promotie voor een nieuwe single. Nou, dan kun je zelf niet op vakantie gaan, moet je niet willen. Als je een single uitbrengt in de zomer, dan moet je daar ook wat mee doen. En dan moet je ook lekker op het podium lekker zingen. En voor dat Holiday, denk dat we gewoon de tekst straks aanpassen voor de winter. Dan wordt het oh Holiday, wie gaat er met ons mee? Naar de sneeuw en de JGT. Nou, dan hebben we er gelijk een wintersingle van. Vandaag in Groningen. Hebben jullie iets met Groningen? Nou ja, ik heb er een paar keer opgetreden. En voor de rest, het lijkt me een mooie stad, maar verder heb ik te weinig mee. Maar gezellige mensen. Heb jij er wat mee? Jij hebt er natuurlijk wat mee. Tuurlijk heb ik wat met Groningen. Dat is een domme vraag natuurlijk, tuurlijk. Ik heb het net gezien. Hartstikke gezellige mensen. 'S Middags om 4:05 lopen ze in de Polonaise op 's nachts naar 2. Nou, dan heb je toch wat met Groningen.